het is wel confronterend, want meestal dan praat je zijn oren meesken, maar nou ja, misschien is het ook wel aardig om eens een keer zelf te praten. Goed idee deze praatpeel. Ik denk zelf dat eigenlijk elke Fries zo'n praatpeel had om jongens eens even goed hemzelf in de spiegel te zetten of in de camera. En dan eens een goed verhaal te horen over wat hem nou bindt aan deze provincie. Wat betekent dat nou? Land, waar, wind, de taal enzovoort. Dus ik denk dat dat een hartstikke goed idee is, maar dan wel elke Fries een peel. Dus 600.000 pjellen die je dan ook achter op de fiets meeneemt of in een kofferbak of wat dan ook. En dat je daar dan verlet van even de peel uit de kofferbak en een verhaal houden. Nemoj toliko brinuti, ljubi, ko da prvi ti put. Smej se, nemoj nikad biti ljud.